Arno Grünberg die publiceert deze week zijn nieuwe roman De Dood in Taormina. De eerste recensies zijn zeer lovend. Grünberg op zijn best, schrijft het Parool dit weekend. En ik kan het de krant nazeggen, een meesterlijk boek. Een page-turner, heerlijk om te lezen, Arno Grünberg. En het boek verhaalt over een jonge vrouw Zelda en haar relatie met de veel oudere onthechte en zeer succesvolle acteur Jona, in wie ik moeiteloos Pierre Bokma dacht te herkennen. Klopt dat? Nou, het is geen boek over Pierre, maar het woord muze is natuurlijk wat omstreden geworden. Maar ik denk wel dat Pierre Bokma, die ook een vriend van mij is, wel degelijk een soort muze was voor dit boek. Ja, waarom is muze omstreden geworden, het woord? Nou, met betrekking tot vrouwen is dat denk ik, vind men dat tegenwoordig wat denigerend. Daarom dacht je, kies een man. Ik kies een oudere man. En voor mij was hij... Dan ben ik veilig. Nee, dat niet. Maar omdat hij dat... Ik, behalve dat ik hem een ontzettend goed acteur vind, is natuurlijk de manier waarop hij leeft en waarop hij zijn leven vormgeeft, vind ik wel inspirerend. Gaan we zo meteen... Ja, toch even. Hoezo is hij inspirerend en zijn leven vormgeeft? Nou, omdat eigenlijk de grens tussen waar zijn werk, het acteren, ophoudt en het leven begint, heel vaag is. En ergens in mijn boek zegt deze Jona ook, toneelspelen is overleven. En mijn interpretatie van Pierre Bokma is dat dat ook voor hem geldt. We praten zo meteen over door, maar er zitten al een aantal trefwoorden in die leiden naar het onderwerp waar we het net over hadden. Ook jij bent net zoals andere gasten aan tafel hier een aantal keren in Afghanistan geweest. En daar wilde ik je toch nog even over vragen. Je woont deels in Nederland en in Amerika. De chaos is compleet. Je volgt de Amerikaanse politiek, daar hebben we elkaar over gesproken. Zeker. Tijdens de verkiezingen in New York. Wordt dit de ondergang van president Biden, deze ellende? Nee, zeker niet. Ellende? Nee. Ten eerste was de beslissing die hij nam onvermijdelijk. Ten tweede was het een juiste beslissing. En ten derde, als je kijkt naar het verleden, zie je dat er veel grotere aanslagen zijn gepleegd. Bijvoorbeeld begin jaren 80 in Libanon, toen de Shiïtische Amal een aanslag pleegde op een barak waar Amerikaanse mariniers gestationeerd waren. Daarbij kwamen bijna 300 mariniers om. En het was voor Ronald Reagan geen groot probleem. Hij heeft de mariniers, de soldaten, teruggetrokken en hij werd herkozen. Dus ik denk ook dat de meerderheid van de Amerikanen had zijn interesse al lang in Afghanistan verloren. Of we dat fijn vinden of niet, dat was zo. En het was ook, de beslissing was ook onvermijdelijk. En zoals een journalist terecht schreef in de Washington Post, je kan niet een oorlog op een elegante manier verliezen. Want ik denk trouwens dat je ook een oorlog niet op een elegante manier kan winnen, maar dat is weer een andere discussie. Maar daar komt het op neer. Amerika heeft deze oorlog verloren en wij ook, want we waren bondgenoten. Heeft Biden de Amerikaanse of de Nederlandse politiek en de Europese leden van de NAVO verraden door het land te verlaten zonder zijn bondgenoten op de hoogte te stellen? Ja. Kijk, ik vind de lijsttrekker van de CDU in Duitsland, die zei 2 dagen geleden iets heel interessants. Die zei, wij als Europeanen moeten ervoor kunnen zorgen, zonder de Amerikanen, dat het vliegveld van zo'n vliegveld van Kabul veilig blijft. Terwijl we weten, dat weten we uit Joegoslavië, dat hebben we hier gezien, eigenlijk functioneert het Europese gedeelte van de NAVO niet zonder Amerikanen. En ik denk dat Jezus eerder terugkeert op aarde dan dat de komende 2 decennia daarin iets gaat veranderen. Ja. Dus wij zijn gewoon afhankelijk van Amerika militair gezien. En ik zie helemaal in geen enkel Europees land de bereidwilligheid om daar iets aan te veranderen. Nee, dus we mopperen wel, maar we doen er niks aan. Nee, natuurlijk niet, want het leger is niet populair. En misschien met goede redenen. Ja, en het lot van de mensen die je daar nu ziet op het vliegveld, de Afghanen, met wie je gesproken hebt, met wie je gereisd hebt. Nou ja, terecht. Ik vind het terecht ook wat Sarah zegt, dat je een speciale verantwoordelijkheid hebt voor de mensen die je in dienst hebt genomen. Zeer terecht. Maar het is natuurlijk heel schrijnend dat alle mensen die niet voor westerse mogendheden hebben gewerkt, daar dan achterblijven. En het dreigt ook een enorme hongersnood. Het is niet alleen de Taliban, het dreigt echt een catastrofe daar. En het is natuurlijk ook een probleem dat als je ervoor wil zorgen dat Afghanistan ophoudt een mislukte staat te zijn, wat het toch wel min of meer is, dat hoe meer iedereen... Je hebt, de elite is al weggegaan en er gaat nog meer weg. Dus in zekere zin is het rationeel van de Taliban dat ze hebben gezegd, niemand mag het land meer verlaten. En trouwens, de DDR, niet zo lang geleden, zei iets soortgelijks in Europa. Dus dat we weten dat er goede redenen zijn om dat te zeggen. Oké, ik kom terug naar je boek. Ja. Want vluchtelingen spelen hier ook een rol in. Je hoofdpersoon die gaat op zoek op een gegeven moment naar Syrische kinderen om een Syrisch kinderkoor te hebben in een theatervoorstelling. Waarom komt het thema vluchtelingen hier zo prominent naar voren? Dat is ook de manier waarop Europa met vluchtelingen omgaat. En de dubbelzinnige manier dat ze welkom zijn,
Nou ja, ze worden gebruikt, geësthetiseerd in zo'n opera. En dan zegt ook de regisseur die een rol speelt in dat boek... ja, konden alle vluchtelingen maar zo mooi zingen als deze kinderen... dan was er voor iedereen ruimte. Dus ik denk dat na 11 september 2001 is er in Europa... is in heel de wereld iets veranderd. Maar ook in Europa de manier waarop over vluchtelingen is gesproken... waarop het gepolitiseerd is. En waarop een ongezonde weerzin is, denk ik... om te accepteren dat in een wereld dat migratie hoort bij het mens zijn. En dat vluchtelingen eigenlijk ook... dat niet per definitie een probleem zijn voor de samenleving... en dat ze ook zo niet a priori moeten worden gezien. Terug naar Zelda, ja. Je hoofdpersoon. Zij wordt op jonge leeftijd verlaten door haar moeder. Ze raakt verwikkeld in die ingewikkelde relatie met de oudere succesacteur... en die uitmondt, zo las ik het een beetje... in nog een andere relatie met een jonge beeldschone jongen uit Noorwegen. Om een idee te krijgen van je boek, zou je de passage die ik... passend vond bij dit gesprek willen voorlezen. Zeker. Ja? Toen ging ik naast hem liggen. Ik geloof dat ik die jongen nog een beetje kan ruiken, zei Jona. Hij ruikt indringend naar jongen. Wielde elkaar vast. Geen liefde, zei ik. Nooit meer liefde. Waar wij zijn is de liefde niet. Daarom kan niets tussen ons komen. Zo is het toch? Zo is het, zei Jona. Zo en niet anders. Mooi fragment. Het klinkt ontzettend eenzaam en onthecht. Ik denk wel dat de eenzaamheid zit ook in dit boek. Maar mijn personages doen wel van alles eraan om daaraan te ontkomen. En de onthechtheid. Ik denk dat die niet zo uniek is voor deze mensen. Dat een onthechtheid hoort bij het leven, zoals wij in onze cultuur... de manier waarop wij het leven hebben ingericht... is het niet meer zo vanzelfsprekend dat je weet waar je bij hoort... dat je weet wat je eigen land is. Dat je kunt afvragen of je thuis dat niet een draagbaar thuis moet zijn... wat je altijd mee moet kunnen nemen. Of het wel echt iets van steen moet zijn of een stuk aarde. Eigenlijk beschrijf je je eigen leven zoals jij het leidt. Als een nomade die over de wereld reist en nergens echt geworteld is. Ja, ik hou niet zo van het woord wereldburger en ik denk... Ik denk dat het reizen niet betekent dat je niet geworteld bent. Ik weet heel goed wat mijn geschiedenis is. En ik ben een Europeaan. Dat heb ik ook nog tegen jou gezegd in New York. En ik weet wat de Europese geschiedenis is. Dus dat is mijn wortel. Dat is de wortel. En dan maakt het niet uit waar je bent. Dit is natuurlijk ook al heel lang aan de hand. Ik bedoel, Karl Marx, ik ben alles behalve Marxist... die had het al over de vervreemding. En die vervreemding, dat had hij goed gezien, is natuurlijk reëel. Op het moment dat natuurlijke banden met werk, met producten, met gemeenschappen... of in een metropool, zolang je gemeenschap heel klein hebt... is het veel makkelijker om te wortelen. Maar miljoenen, miljarden mensen wonen in metropolen... waar die worteling niet vanzelfsprekend is en heel lastig. Ja. Onthecht zijn, dat kan bijna een thema worden van dit gesprek... dat speelt natuurlijk nu ook voor al die honderden, duizenden mensen... die hun land verlaten, Afghanistan en elders, weer iets moeten opbouwen. Ja. Ik sprak je jaren geleden voor een aflevering van College Tour. En toen had je moeder, die toen net overleden was, Hannelore... die had een prachtig boek geschreven. Jouw moeder is in 1939 Duitsland ontvlucht. Op het beroemde verhaal, het beroemde passagiersschip, de St. Louis. En dat schip, met al die met name Joodse vluchtelingen uit Duitsland... werd geweigerd om aan te meren in Cuba, de Verenigde Staten en Canada. Ja. En daar schreef ze een boek over, Zolang er nog tranen zijn. Ben jij eigenlijk het kind van een... vluchteling, naast dat je ook het kind bent van een moeder... die in de kampen heeft gezeten in Duitsland? Nee, mijn vader is ook gevlucht. Als je het zo vraagt, wel. Maar ik denk dat zij zichzelf... Ik heb mijn ouders nooit het woord vluchteling in de mond horen nemen. Wel dat ze gevlucht waren. Dat Nederland niet altijd even vriendelijk was na de oorlog. Dat ze nog heel lang zich elke week bij de vreemdelingenpolitie moesten melden... voor ze ergens in de jaren 50 een Nederlands paspoort konden krijgen. En dat ze op rare manier natuurlijk... dat Duitsland toch hun vaderland was. Dat ze het ook misten, maar dat ze niet meer terug konden. Dus voor mij is die wat schizofrene situatie... Dat je ergens in een land bent waar je thuis bent en net niet helemaal... en terugverlangt naar een land waar je niet meer heen wil of kan... eigenlijk heel gewoon en vanzelfsprekend. En ook niet alleen, dat wil ik ook benadrukken... ik denk dat onthechtheid niet alleen iets negatiefs is. Dat het ook... Dat het ook een verrijking kan zijn, wel noodgedwongen. En dat je ook
misschien een openere blik hebt naar de wereld. Dus ik denk dat we niet krampachtig moeten denken over... we moeten allemaal zo verschrikkelijk gehecht zijn, want dan komt het wel goed met ons. Nee, maar waar we het ook nu over hebben is natuurlijk over het gedwongen verlaten van je land. Het gedwongen exil is iets verschrikkelijks, dat is waar. Jij mag kiezen waar je naartoe reist. Dat kan je ook niet met elkaar vergelijken. En dat is ook onvergelijkbaar met de Afghanen die nu een land moeten verlaten... of met de Syriërs die hun land hebben verlaten. Ja. En daarom is het ook zo wreed, vind ik, hoe Europa daarmee omgaat. Maar ook daarvoor geldt, en dat zie je, dat het verhaal, het feit dat je gevlucht bent... betekent natuurlijk niet dat je niet elders een bestaan kan opbouwen. Nee, maar wat je net vertelt, hè, dat je ouders komen terug, je moeder komt terug... en niemand staat te wachten. Er is niet een vriendelijke ontvangst in Nederland, nee. By far not. Nee. De auteur Michal Zitroen heeft daar laatst nog een boek over gepubliceerd... of opnieuw uitgegeven over het lot van de Joden hier. Er is natuurlijk bijna een directe parallel te trekken... met wat we afgelopen week hebben gezien... met de Afghaanse vluchtelingen die hier aankwamen en de demonstraties... voor de poorten van een opvanglocatie in Harskamp. Ja. Dat ging daar pittig aan toe, daar, met teksten die... Met teksten, daar werd gezegd van, we willen Auschwitz terug. Toch? En dat kan je eigenlijk niet zeggen, vind ik, in een land als Nederland... waar je toch iedereen tot zijn 16 op school hoort te zijn... dat die mensen dat niet weten wat ze zeiden. Dat vind ik een te makkelijk excuus. Dus eigenlijk wat daar werd gezegd door die demonstrant is... wij willen de Nederlandse staat omverwerpen. Wij willen alle Europese samenwerkingsverbanden omverwerpen. En wij willen een totalitair systeem terug dat gebaseerd is op terreur. En ik vind ook, want Rutte zei van ja, iedereen heeft demonstratierecht. Vreselijk. Hij had moeten zeggen, deze mensen zijn om die redenen een vijand van de staat. Laten we even kijken, want wat je zegt is... wat ik hoorde, Auschwitz weer open voor zwarten... Daar werd bij het ministerie van Algemene Zaken door een verslaggever gevraagd om een commentaar aan Mark Rutte en hij zei toen dit. Ik vind dat zo onbeschaafd. Dus mijn oproep zou naar die mensen zijn, weet je, demonstreren mag, maar doe dat niet daar. Doe dat op Malieveld, maar ga dat nou niet doen in de buurt van mensen die net teruggekeerd zijn en zulke angst hebben doorstaan en dan weer dit lawaai buiten horen. Ja. Dat was het commentaar. Ja. Ik vind Rutte helemaal niet het monster waar sommige mensen hem voor houden, totaal niet. Maar op cruciale momenten wil hij niet de staatsman zijn die iemand als Angela Merkel vaak wel is. En waarom, weet ik niet. Ik vind dat jammer. Wat is het verschil? Nou, zij heeft zich op cruciale momenten bij een aanslag in Halle... rond de Syrische vluchtelingen heel duidelijk opgesteld en gezegd... van de staat boven de politiek zweven normen en waarden die niet onderdeel moeten... uitmaken van een politiek debat. En ik stel mij daar dan op, niet alleen als bondskanselier... maar eigenlijk als president. En ik zeg, dit is waar wij als Duitsland voor staan. We hebben het over het woord onthecht. En we hebben het onderscheid gemaakt tussen... je kunt vrijwillig onthecht zijn, zoals jij. Je kunt gaan en staan waar je wil. Of zoals het lot van je ouders die gedwongen weg werden gejaagd... uit Duitsland en nu de Afghanen uit Afghanistan. Waar ik nog wel benieuwd naar, Bas... jij bent onlangs, een paar maanden geleden, vader geworden van een zoon. Heeft dat geleid tot een ander perspectief op het leven? En ben je daardoor misschien meer geworteld in Nederland, waar je kind woont? Ik ben nu langer in Nederland, ook voor hem. Maar het is niet dat ik opeens het hele leven anders bekijk. Nee, gelukkig niet. Dan zou ik me eigenlijk heel naïef hebben gevonden voor die tijd. En het is ook niet, ik bedoel, ik hou ziels veel uiteraard van mijn zoon. Maar het is niet dat ik nu opeens denk, oh... nu weet ik waarom ik op aarde ben. Of nu is het schrijven niet meer belangrijk. Want dat hoor je wel eens bij mensen die kinderen hebben. Dat hoor ik onlangs. Gisteravond zei iemand nog tegen mijn jonge vader... die zei van, ja, nu weet ik eindelijk wat het doel is van het leven. En toen keek ik hem aan en dacht ik, zou hij dat menen? Misschien wel, hoor. Maar ik had het idee dat wat mijn doel in het leven is, wist ik al. En ik vind het ook niet een hele zware... Ik had natuurlijk al een peterkind die eigenlijk mijn zoon is. Ik vind het niet een super... Dat ik denk, oh mijn god, nu heb ik een zoon, nu mag ik niet meer dood. Nee, ik mag... Ja, ik bedoel... Ik heb een verantwoordelijkheid, maar... Ik wilde ook niet dood, dus het is eigenlijk... Ik denk, het voelt voor mij heel natuurlijk aan. Treffen we je op een vrolijk moment in het leven? Een nieuw boek, nieuw kind? Zeker, maar volgens mij hebben we elkaar... Ook zelfs toen mijn moeder net dood was. Het is nooit dat ik tegenover jou heb gezeten... of dat ik echt zo diep ongelukkig ben geweest... dat ik niet verder wilde of niet verder kon schrijven. En zolang je schrijft, ben ik redelijk vrolijk. Leef je. Bedankt voor het kijken. Vond je dit een goed gesprek? Vergeet dan niet te abonneren. Een like of een reactie achterlaten kan natuurlijk ook. Of bekijk een van de andere interviews op dit kanaal.